In het archief van de gemeente Tietjerkstradiel bewaar je zich wat van Pieter Etzo Rauweda, die in 2009 verstoor. Hij werkte en libbe in Greens, maar hij luidt begroeven op het kerkhof van Oudtjerk bij zijn voorouderen die terwijl kwamen. Uiteindelijk bestie het legaat vooral uit het huis maar inhoud. Oh ja. En daar hebben we een opskeeractie die wat er al in het huis weer. Wie ik nog instrumentarium. We hebben nog vragen aan het UMCG, werd hij vlakbij wennen. Die dus ik wat met het oude instrumentarium kon. Maar dat bleek net het geval. Maar het legaat giet de gemeente naar de 2 squallen van voortzet onderwijs in Tietjerkstradiel om een stichting op te richten. Die wie een blied verrast. En waar zijn van ja, dat gaat natuurlijk net alleen voor uw eigen band, van deze school. Maar eigenlijk maar wat ik zie van wat meer richting HBO, universitair van band. Die eigenlijk daarvoor de centratie thuis net had. Dat die een beroep doen kunnen op uw stichting eigenlijk. Ja. Intussen haal 5 jongeren de gebruik van maken. Er is dus verlet van. En we willen ook wat meer bekendheid geven dat dit fonds bestaat. Omdat het natuurlijk ook in deze tijd juist voor ouders en kinderen juist een extra stimulans kan zijn om toch een studie op te pakken. Ja. En wij hopen dat we daar ook toch een aardige financiële bijdrage aan kunnen geven. Er ben ik nog wat tassen van, maar de ene is leeg en de oren zit op slot. Na alle gedachten zit er direct 0 in van de dokter die het bekend is als de methadonarts. Dat hier ermee te krijgen dat in die tijd wie het verstrekken van methadon alleen nog voorbehouden aan klinieken. En artsen die daar dus bij werkzaam zijn. Ja. En net onzelfstandig gevestigde artsen. Hij vond in essentie gaat het bij artsen erom dat je het maximale doen moet voor het heil van de patiënt. Rauweda had daarom gouders van de ruchterstien, maar hij won ook wel zaken. Al met al een markante man die een inscriptie op zijn grave tjennet vindt de stichting. Ze ziet je nog jongeren voor een tallage uit het Rauweda Westra fonds van maximaal €1500 in het jaar. Die moeten haar voor in je mooie melden.